Hallo lieve boogschutter, leuk dat je er weer bij bent. We zijn aanbeland bij week 23, 3 juni tot en met 9 juni. Het is een algemene reading. Haal er vooral uit wat je nodig hebt. En ja, het kan kloppen dat je vorige week geen video hebt gezien. Want het was zo druk dat ik er helaas niet naartoe gekomen ben. Maar niet getreurd, we zijn er weer. Lieve boogschutter, wat is jouw hoofdthema voor deze week? Wat is jouw hoofdthema voor deze week? En dan merk ik dat je ook heel erg bezig bent met op de details te letten. Dat je heel erg gefocust bent. En dat je het weg is om echt bezig te zijn met keuzes maken. Tegelijkertijd voelt het alsof je een beetje het gevoel hebt dat je vastzit. Niet verder komt. Het kan dus helpen om te kijken naar, kijk ik nog steeds hetzelfde of mag ik mijn blik gaan veranderen naar bepaalde situaties. Tegelijkertijd schrijf je wensen en dromen op. Maar ook schrijf dingen van je af. Want sommige dingen knellen je eigenlijk. Wees trouw aan jezelf. Laten we eens even verder kijken. Lieve boogschutter, wat je verder deze week kan verwachten. Wat kan de boogschutter deze week verwachten? Oké. En dan zie ik dus eigenlijk ook dat, het is niet per se dat je de magie verloren bent, maar dat je soms wel een beetje vastloopt en daardoor het overzicht niet meer had. Dus het is belangrijk om weer het overzicht te creëren en om goed te gaan luisteren naar de mensen om je heen. Er zijn bepaalde raadgevers die jou echt op weg willen helpen, maar ik heb het gevoel dat je, ja, alsof het niet binnenkomt of er niet altijd de tijd voor neemt om er echt naar te luisteren. Terwijl je echt in een je leven als een kasteel zou kunnen maken. Het is belangrijk om terug te blikken. Om te kijken waar sta ik nu, welke stap heb ik gezet en welke stappen wil ik nog gaan doen. En ga op zoek naar de schoonheid en niet naar wat er niet goed gaat. Maar ga kijken wat er juist wel goed gaat en hoe je dingen zou willen creëren. Laten we eens gaan kijken nog naar een mooie boodschap voor jou. En dan zie ik inderdaad, word weer zichtbaar. Laat jezelf zien, zet jezelf weer op de kaart. En durf dan echt tot bloei te komen. Want je kan veel meer bereiken dan dat je denkt. Je kan veel meer hoogte vinden dan dat je misschien inziet. Dus vertrouw erop. Lieve boogschutter, ik hoop dat je hier wat aan gehad hebt. Ik wens je verder een hele mooie week toe. Heb je behoefte aan een 1-op-1? Dat kan. Neem een kijkje op www.mediumdaphne.nl. Of kom gezellig naar een workshop. Ook dat vind je op de website of op de Facebookpagina. Wie weet zie ik je daar. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.